In de jaren 90 binnen de mokselbanken in 1 jaar volslijn voortvisken en meer weer omkwam. Nu, 20 jaar later, wordt onderzocht hoe de natuur een handje geholpen wordt in. Nou, we hebben een aantal verschillende behandelingen. De eerste behandeling is gewoon helemaal niks doen. En dat is een soort van controle eigenlijk. En daarnaast hebben we plakken, daar hebben we kokosmatten deadline. En dan hebben we een plak waar we zowel kokosmatten en mossels deadline hebben. En plakken met alleen maar mossels lezen. En het idee achter de kokosmatten is dat we eigenlijk daarmee onderzoeken wel we hopen eigenlijk, we verwachten dat de mossels in der beter hechten kunnen vergeleken met keelzoon. En we verwachten dus eigenlijk dat dat een manier werken om die mosselbanken een steuntje naar de recht aan. Het project Waddensleutels is echt bij Skielge en het Ameland uitvierd. De komende 4 jaar weer bijhouden wat de resultaten binnen. Uit de proef ongeslacht zullen de mokselbanken op meer plakken verombracht worden, want ze zijn van groot belang voor het water. Nou, mosselbanken in de Waddenzee fungeren eigenlijk als een soort basissoort voor het ecosysteem. Dus ze zitten eigenlijk onderop in het voedselweb en bieden bijvoorbeeld bescherming aan garnalen, aan krabben. Er groeien algen op en dat zijn eigenlijk soorten met andere soorten met op aankomen, zoals plotvisken en harders. Dat zijn visken die algen op en rond om die banken. En dus eigenlijk is het een soort van basis voor het voedselweb. Maar de mokselbanken komen naar verwachting echt gruttere predatoren waarom in de Waadzee, lik als dolfinen, haaien en roggen. Maar dat kan nog wel 50 jaar worden. Toch wordt er nou al profiteerd van de moksels. De mossels die in Nodelle is, die hebben wel een formaat dat ze eigenlijk alleen maar terug stroomliep moeten worden kennen. En die ben je net een heel soort? Nou, die ben je wel, maar er zijn geen wolken van stroomliep. Maar uiteindelijk ben die stroomliep vanzelf ook een onderdeel van het systeem. Dus we verwachten wel dat ze een deel opeten, maar dat jet er ook wel een beetje bij vanzelf. Van de meest zullen deze moksels net meer te lijden hebben. Op droegvallende mokselbanken mag net meer visken worden. En ook de viskerij op de oren mokselbanken wordt de komende jaren opgebouwd.